Wie ben jij? Ik ben Julita en dit is mijn schildpad Lulu. Wow, vet! Hij is heel lief en hij heeft een hele leuke karakter. Zal ik hem uithalen? Ja, laat maar eens even zien. Hulk, rustig aan jij. Hulk, hier is die kunstenaar weer. Hè, kunstenaar? Je maakt me wel echt heel nieuwsgierig. Wat gaan jullie doen? Schilderen. Ik ga schilderen met deze. Wie is er hier zo creatief? Lulu. Een schilderende schildpad. Een schilderpad dus eigenlijk. Hoe doet ze dat dan? Ik zet twee kleuren neer en dan mag hij naar degene kleur kiezen. En dan degene die hij niet wil, dan leg ik die daar neer. Degene die hij wel wil, dan leg ik die daar neer. En dan hou ik het de hele tijd zo. Slim zeg. En nu mag hij kiezen. Kiezen. Blauw? Ja? Oké. Okay. Hey, maar hoe weet je nou dat Lulu die blauwe kleur wil? Heel vaak gaat hij met zijn nek heen en dan gaat hij, zeg maar, dan weet ik dan denk wel welke kleur het is. Blauw of roos? Ja, ik dacht al. Kies het ook helemaal blauw, hè? Ik denk dat het haar lievelingskleur is. Ja, ik denk het wel. Dezelfde kleur als mij. Rood? Ja, ik dacht al. Hey, hoe oud is Lulu eigenlijk? 4 jaar. En hoe oud kunnen schildpadden worden? Iets van 80, 100. Iets daarvan. Ik weet het niet helemaal zeker. Zo hé, dus Lulu blijft de rest van je leven bij jou. Ik hoop het wel. En dan gaan we nu schilderen dus. Met deze groen, dan leg ik allemaal kleurtjes. En dan leg ik dus straks plastic erop. En dan kan die er overheen lopen. Ja, dat gaat lekker. Jank die kleuren maar op het doek. Het wordt wel leuk zo, denk ik. Wat is er eigenlijk zo leuk aan schilderen met Lulu? Nou, dan, ik vind het grappig als die er soms dan overheen gaat lopen. En hij morst ook heel vaak. En dan is dit het plastic. En dan doe ik hem er nu overheen, maar ik ga er niet op drukken. En dan pak ik Lulu. En dan gaat Lulu nu schilderen dan. Nou, ik ben benieuwd. Zo. Kom maar, nu lopen. En dan gaat hij nu lopen. En dan haal ik straks het plastic eraf. En dan hebben we een schilderij. Wat een talent, de nieuwe Picasso. Haal ik het er nu vanaf. Ho, dat ziet er goed uit hoor. Knap gedaan hoor, Lulu.